Rieppelhandel de Jonge Tenaat is de eerste in het noorden met een rieppelautomaat. Het coronavirus had de plaatsing van de automaat versneld en al rond woensdag 11 november konden de eerste klanten de gebruik van maken. De nieuwe rieppelautomaat is een mooie onvulling op het bedrijf. Nou ja, dat ze in principe 400 uur per dag, zondagen in de week producten krijgen. Dus ik moet niet op niks tieren. En meesten kunnen zelf kiezen van ja, wil ze even persoonlijk contact en een praatje, dan kunnen ze in de winkel komen. Maar ik meesten die willen gewoon, die redden hun wel en die kun je hierheen. Dus je kunt ze nou ook, je gaat roemeren, je hebt niks tieren. Meesten kun je er altijd terugten van vaste producten. Bij de rieppelautomaat kunnen klanten kiezen uit verschillende rieppels, waaronder de Borger, Irene, Beeldstar en Rede Star. Daarnaast worden vaske grinten, siepels, scharrelaaien en huning in de automaat verkocht. Maar hoe werkt het zo'n rieppelautomaat nou correct? Nou ja, het is vergelijkbaar met de Febo, een hele snacks uit de morgen. Nou ja, hier zit rieppels en grinten. Het is een machine met al je vakjes. En dan hebben we hier een touchscreen. Nou ja, daar staan alle producten op. Dus de klanten kunnen kiezen wat ze gaan willen. Dan tikt het product om, het komt in het winkelwijntje. En dan drukt ze op betalen. En dan haast hij een pasje erboven of erin. Hij doet gewoon contactloos betalen. En dan gaan de betreffende loekjes gewoon iepen. De rieppelautomaat draait nu al een aantal dagen. En hij valt goed in de smaak. Eigenlijk is boven verwachting. En de meesten ben ik heel enthousiast. Die vinden het ook heel leuk. Ja, het is natuurlijk wat nice. En ja, wij zijn onnauwd heel tevreden hoe het rent. Ja, ik denk dat heel veel mensen gaan al in de automaat. Je hebben wel wat oudere mensen, die willen toch wel graag in het winkeltje. Nou, dat is echt prima. En we helpen, mensen die het net weten, helpen we eerst even. Nou ja, en als het 1 keer goed gaat, dan redden ze hun wel. Upt Hiddema is een van de vaste klanten en komt vaak in de borkerijwinkel om vaske rieppels te kopen. Maar zo'n er naar een rieppelautomaat zit, broekt hij dissen. Het voldoet voorbest. Ja, echt weer. Het is heel makkelijk. Een kind kan er was doen. En je denkt misschien van, wat maakt nou uit maar het wordt heel duidelijk omgezien op het scherm. En je kan intoetsen wat je gaan willen. En je betaalt je en automatisch je het waarp keepen wat je besteld hebt. Dus het kan het mooier. Het werkje gediepen. En we kunnen er heel bespraken. Klaar is Kees.